Een week na het grote OLS in Nederweert is er alweer een schuttersfeest. Een mini-uitvoering, maar toch nog met meer dan 60 schutterijen. In het diepe zuiden, tussen IJsden en Noorbeek, ligt het schilderachtige dorp Meer. Zo'n 900 inwoners, 1 kerk, 2 cafés en schutterij Sint-Sebastianus. Meer dan ooit is onze slogan. En dus dat is dus meer, is nu meer dan ooit meer. Het ZLF, lijf in het dorp. Ja, iedereen is daar bij wijze van spreken dag en nacht mee bezig. En ik heb alle bewondering voor de mensen, ikzelf ben ik niet zo handig, die in de laatste week, met 1,5 week, alles hier uit de grond gestampt hebben. En de feestwei is normaal, er wordt alleen maar gras gemaaid en verder gebeurt er niks. En als ze daar nu komt, het is één levendige gebeurtenis. Het ZLF hoef je niet te winnen, dat krijg je gewoon toegewezen. Omdat in Zuid-Limburg al lang geen OLS is gewonnen, kunnen de bonden de grote schuttersfeesten zo toch een beetje spreiden. Ja, wat misscheren, wat Midden-Limburg waarleidt, Stramprooi, Nederweert, Opboeteren. Is hier meer gezelligheid en door meer discipline of wat moet ik me daarbij voorstellen? Nee, ik denk niet dat het dat is, maar gezelligheid dat staat hier sowieso hoog in het vaandel. Ja, dat is het zuiden bekend voor. Maar ja, dan moest natuurlijk ook die 6 man hebben. Die moeten in topvorm zijn en dan moest het hele goede materiaal hebben. En die denkt dat die Midden-Limburg en Noord-Limburg en de Belgen toch het meer oefenen en zoals. Dat zich daar meer aan toeleggen. Puur aan het scheten. Maar dat is al heel vroeg ook al zo geweest. Daarvoor hebben we eigenlijk ook het Zuid-Limburgs Federatiefeest. Dat is daar eigenlijk ook ontstaan dat meer in Noord- en Midden-Limburg meer aan het scheten tegen. En in het zuiden gaat minder aan het scheten tegen. Daarvoor hebben ze dat ook in een pot gedaan, gemaakt, dat dat hier verloot wordt. En gespreid? En gespreid. Nu kunnen ze zien dat het overal verspreid is. Hè. Dus dat is ideaal. Ja, maar dan gaan we even, als het mag, naar het volgend jaar, 2008, is het ZLF in Sint-Joost. Dat is weer hetzelfde probleem. Ja, maar ik denk dat het ZLF is toch iets anders feest dan het OLS. Ik denk ook dat het veel gezelliger feest is, omdat het iets kleiner is. We zeggen immer het mini-OLS. Ik denk dat het toch iets anders is. Ook qua voor de sponsoring, ik denk ook toch anders. Volgend jaar in Sint-Joost weer Midden-Limburg, waar het geen idee om eerst het OLS af te wachten en dan, als dan de winnaar bekend is, om dan pas te zeggen het ZLF is volgend jaar daar. Nee, want dat is al geloot, hè. Dat is bekend. Hè. Degenen die weten dat al van tevoren, jaren van tevoren, wanneer ze aan de beurt zijn. Dus daar kunnen ze niet van de baan gewoon. Laatste vraag, wat is er zo schoon aan om bij de Schutterie Sint-Sebastianus te zijn? Ja, dat is gewoon puur de uitstraling van het dorp zelf en de gezelligheid. Dat is puur, het is genieten. Voor Joost, we vinden dat genieten. Een dorp van 900 inwoners brengt vandaag meer dan 600 vrijwilligers op de been. Er rijden gratis bussen van Maastricht naar Meer en Sint-Sebastianus rekent op zo'n 15.000 toeschouwers. Alsof deze inspanningen nog niet genoeg zijn, er zijn altijd mensen die het nog spannender maken. Ik heb me een tatoeage laten zetten. Van het Sebastianus. En hoeveel hebben ze dat gedaan? Ja, eigenlijk voor mijn leven te laten blijken, voor de schutterie en voor Meer in het algemeen. Wanneer is zich dat ingevallen? Ja, eigenlijk al een paar jaar terug. En het is langzaam realiteit geworden, ja. Met een weddenschap of wie komt dat? Nee, dat niet. Maar het is wel met onder een glas bier en zo is het begonnen. En ja, uiteindelijk toch van gekomen, hè. Sebastianus staat nu op 10 kuut. En waar is het volgend jaar naar Barnold, Gijs? Ik verhuis niet hoe meer, hoor. Daar zie ik toch maar niet bang voor. Wat is het schone dan aan deze schutterie? Ik zou zeggen, kijk eens rond. Dat zit genoeg. Je moest hier aan de tribune de stickers controleren voor de genodigden. Met een lang box aan. Dan hebben we niet veel eraan, hè? Nee, dat niet, helaas. Maar straks als ik op de weg ben, nog een korte box aan. En dan komt het allemaal weer goed. Succes. Ja, dank je.